Dit is Huub van der Lubbe van de Dijk en dit is het programma Roger ziet sterren. Met Roger, die sterren ziet. In deze Roger ziet sterren een man die ik, ik denk een kleine 10 jaar geleden heb mogen ontmoeten. Ook hier in het Parkstad Limburg Theater. Vlak voordat hij op moest. En nu is dat eigenlijk weer het geval. Huub van der Lubbe van de Dijk. Hallo Huub. Dag Roger, hoi. Hoe is het? Ja, goed. We boffen, het gaat maar door. We spelen en de mensen blijven komen. Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste, want anders houdt het op. En daar doe je het voor. En daar doe je het al sinds begin jaren 80. Dus daar doen jullie het al heel lang voor. Ja, ik zat laatst te kijken. Dat is bijna 40 jaar al. Komt een jubileum aan, Huub, of niet? We zijn iets over die jubilea. We hebben er al heel wat voorbij laten gaan. Zo stiekem, weet je wel. Gewoon lekker blijven spelen, toch? Ja, precies. En ook... Daarom we houden ook niet op om dan te zeggen dat je stopt. En dan, we gaan stoppen. En dan na 1,5 jaar terugkomen en zo. Dat vinden we flauw. We spelen gewoon door. Gewoon lekker niet doen. Ja, precies. Laatste album van de Dijk, wat is uitgekomen? Hoe is dat ontvangen? Ja, goed. Het is alweer een tijdje terug. Het Allemansplein album. En daarna kwam nog de Groefplaat uit. Mm-hmm. Dat was op zich bijzonder. Omdat we... Ja, dat vond ik ook heel apart. Dat het ons de gelegenheid gaf om oude nummers die we al heel lang spelen of heel lang niet meer gespeeld hadden. Om dat in een andere meer theatrale jas te gieten. Akoestisch, dat was het niet echt, maar toch, het was bescheidener van volume dan in de clubopzet. En dat was op zich heel erg leuk om te doen. En de theatertour die daar gekoppeld was. Die was ook heel plezierig. Ja, het is een soort andere manier van de muziek maken. Voor zittende mensen. Mm-hmm. Niet mensen die er doorheen brullen en bier halen en noem maar op. Dus die aandacht is ook heel plezierig. Wel bijzonder voor jullie als band. Want jullie zijn natuurlijk gewend. Veel staakconcerten, feest. Ja. En nu sta je dan heel, wat je zegt, bescheiden daar te spelen. Ja, dat was ook wel wennen hoor. Voor een hoop van ons. Ja, dat was intiemer. Ja, wat er anders was bijvoorbeeld dat een nummer was afgelopen en dan werd er geapplaudiseerd. Ja, dat heette niet geklapt, maar geapplaudiseerd. En dan viel het stil, weet je wel, tot we weer begonnen. Dat was in het begin althans, dat sommigen van ons daar heel zenuwachtig van werden. Van, het wordt stil, ze vinden het niet leuk, laten we snel. Ik zei, nee, hoeft niet. Rustig, mensen hebben het naar de zin. Ik bedoel, dat is het hele bijzondere van theater. Ja, dat ook stil te stellen. En er mag ook een moment van stilte zijn. Hè? Daar ben ik ben er niet bang voor. Ik heb een beetje een theaterachtergrond. En daar heb ik dat wel van onthouden. Van juist die stiltes. Dat geeft de mensen gelegenheid om even na te denken. Of om even op adem te komen. Geestelijk. Ja, dat hoort erbij. Dat hoort erbij in het theater. Op dit moment midden in de clubtour eigenlijk. Ja, nu zijn we weer... En dat betekent gewoon weer oude jongens krentenbrood, de hits. Spelen jullie ook versies van Groef of niet? Ja, ook. Dat is natuurlijk wel leuk dat je merkt dat zo'n ervaring in de theaters toch ook dingen oplevert. Van wacht eens even, we kunnen dat en dat nummer ook in een wat kleinere versie spelen. Het hoeft ook niet, zelfs in een club. Het hoeft niet zo heel luid, altijd. Ik bedoel, dat draait er toch wel op uit in zo'n club op het eind. Mensen willen dansen. Ja, en die willen ook alle hits weer horen. Ja, daar laveren we een beetje tussen de hits en de nummers die wij zelf ook heel erg mooi vinden om te spelen. Ik bedoel, we vinden de hits ook heel erg fijn om te spelen. Alleen al omdat het hits zijn. Maar ik bedoel, je moet het ook een beetje levendig houden voor jezelf. En dat proberen we op die manier. Al bezig met stukken voor een eventuele nieuwe plaat als in nieuwe muziek weer? Ja, we zijn dit najaar zijn we weer begonnen met echt schrijven aan nieuw werk, et cetera. En de bedoeling is dat het eind van de zomer uit gaat komen. Komende zomer. Ja, dat is de bedoeling. Dan gaan we weer toeren. We gaan eerst even pas op de plaats maken. Even niet toeren, maar schrijven en die nummers opnemen. En dan zo in juni gaan we een maandje festivals doen. Mm-hmm.
Want dat hebben we dit jaar ook vrij uitgebreid gedaan in de voorzomer. En dat is heel goed bevallen. En dan komt of begin van de zomer of vlak na de zomer komt de cd uit. En dan gaan we weer een clubtour doen. In ieder geval weer tweede helft van 19 volgend jaar. We hebben het over 2019. Ja, nee, oké. En dan ook misschien wel weer Heerlen, want volgens mij zit Heerlen er bijna elke keer bij als de Dijk ergens optreedt. Ja, het is een fijn theater en je hebt een geweldige kok hier. De kok. Ja, dat scheelt. Weet je wel, dan komen we graag natuurlijk. En hij doet zijn best en we eten altijd heerlijk. Nou ja, heerlijk Heerlen is het voor ons. Oh, die houden we. Die was er al hoor. Oh, hij was er al. Huub van der Lubbe van de Dijk, maar niet alleen van de Dijk. Want op dit moment ben je erg druk ook met Annie M. G. Schmid, hè? Samen met je schoonzus Loes. Ja. Nou, dat krijgt aanstaande maandag en dinsdag krijgt dat zijn beslag. In de Carré in Amsterdam. Dat is wel heel erg leuk. Het is leuk om iets heel anders te doen. Want dat is het wel voor mij. Ik bedoel, het waren geen nummers die ik uit mijn mouw schud. Nee. Maar ook totaal anders dan wat je gewend bent met de Dijk. Ja. Dus ik moest er echt op studeren. En ik was er niet aan begonnen als Loes me niet gevraagd had, hoor. Maar ja, als Loes dat vraagt, dan zeg je natuurlijk geen nee. De lijntjes zijn kort, hè? Precies. En het is ook leuk, moet ik zeggen, om iets te doen wat een beetje buiten je eigen bestek ligt. Daar leer je ook weer van. Dat is helemaal niet slecht. En dat heb je dan op een zeker moment gedaan. En dan kan je zeggen bij een volgende gelegenheid van, oh ja, nee, dat is goed bevallen. Ik doe weer zoiets. Of, maar zien hoe het uitpakt. Maar volgens mij wordt het heel erg leuk. Nou, je had het over een mooi theater Heerlen waar je graag komt. Maar Carré, dat is ook het je van het om zeker zo'n voorstelling te kunnen doen. Hè? Ja, zeker. Carré is een prachtige tent. Ja, ik kom er al als kind. Als kind kwam ik er al om musicals te zien. Anne Tefka heb ik daar gezien. En de Man van La Mancha. Dat vond ik wel de mooiste musical die ik ooit heb gezien, denk ik. Afgezien van Hamilton, dat heb ik ook nog gezien. In New York nota bene. Nou, daar was ik een geluksvogel dat ik dat gezien heb. Maar ja, Carré is een prachtig theater. En ik fiets er bijna dagelijks 1 of 2 keer langs. Dus ja, daar wil je wel staan. En dat hebben we ook met de Dijk al een paar keer gedaan. Met Groef hebben we daar gestaan. Met Sinfonietta hebben we daar samen gespeeld. Met de Dijk en Sinfonietta, dat was ook fantastisch. Een mooie combinatie ook, hè? Ja, dat was ook fantastisch om te doen. En in andere wat kleine gelegenheid was ik als gast aanwezig daar. Maar het is een heel fijn theater, want het is ook, weet je, daar kunnen 1800 mensen in, dus dat is flink. Mm-hmm. Maar omdat het zo snel omhoog gaat in de zaal, heb je het idee dat de mensen er allemaal bovenop zitten. En dat is natuurlijk heel erg leuk. Dat iedereen je heel goed kan zien. En jij kan bijna ook iedereen heel goed zien. En dat is heel erg plezierig. Dan heb je contact eigenlijk ook. Meer contact. Ja, precies. Ik vind het mooi dat je na bijna 40 jaar nog zo vol passie praat over je vak. Ik zou me kunnen voorstellen dat je iets wat je graag doet, dat blijft natuurlijk. Het is meer hobby dan werk, denk ik. Maar ik kan me ook indenken dat we worden allemaal ouder, dat je op een gegeven moment denkt van jongens, ik heb het allemaal een beetje gehad met die zalen en zo. Ik vind het goed. Nou ja, ik weet het. Ik weet niks leukers, laat ik het zo zeggen. Ik vind het leukste wat er is en alles wat ermee samenhangt. Dus ook het maken van liedjes. Als ik niks te doen heb thuis, dan begin ik. Gek. Nee, dat moet je niet doen. Dan moet je niet gek worden, maar dan ga je gewoon weer een liedje maken, weet je. Of proberen een tekstje te schrijven. Dus het loopt bij mij naadloos in elkaar over. Op een bepaalde manier heb ik van mijn leven nog geen uur gewerkt. Ja, vakantiebaantjes, weet je wel, in de fabriek vroeger, maar dat. Maar voor de rest, bof ik. Ik doe alleen maar wat ik leuk vind en wat ik graag doe. En daar verdien ik mijn geld mee en we hebben een fijne ploeg. Dus ik zie geen reden om dat anders te willen. Of om iets anders te willen dan dat. Fijn ook dat het zo voelt. En vooral ook niet doen, want dat houdt je ook jong, Huub, toch? Dat is aan jou, Roger, om dat te beoordelen. Nee, maar dat houdt je, als je iets wat je graag doet, ja, dan zeker. Steek je energie in. Lekker. Tuurlijk. Leuk om weer even met je te praten. Ik wens jullie heel veel succes. Doe de groeten aan de rest. Die Dijk van de band. Ik zal het doen. En we spreken elkaar wellicht een andere keer. Oké, Roger, dankjewel. En veel plezier vanavond. Ik geef je een hand.
Je bent erbij vanavond? Ik ben erbij, zeker. Goed zo. Huub, dankjewel voor je tijd. Jij bedankt. Tot ziens. Doei.